Winkelen, shoppen, even. We hadden niet veel tijd, we waren pas weinig dus. Eten, drinken, fitness hiervoor, bij World of Fitness. En ik vind het geweldig hier, de mensen, de mentaliteit, vriendelijk. Vandaar zijn we blij dat Duitsland om de hoek is. En wij zijn ook zeker van plan om te gaan feesten nu hier. Ja, waar het leven dus in Nederland flink wordt beperkt, de openingstijden tot 7 uur 's avonds, kun je in Duitsland nog alles. Bijvoorbeeld hier in Aken gaan ook veel Limburgers naartoe. Ja, je moet die QR-code hebben en het mondkapje, maar verder, er zijn geen beperkte openingstijden. En hier kun je dus gewoon naar de club, naar de bar, op stap, naar het restaurant. En je komt dus steeds meer Limburgers ook tegen. En dat zal de komende weken alleen maar nog meer worden. Also am Wochenende, ich würde sagen, wir haben ja schon so 50% Holländer hier. Viele. Und die nächste Monat vielleicht noch mehr? Vielleicht noch mehr, ja, dann 70%. Ja, ich denke mal schon, dann kriegen wir relativ viel Besuch hier, ne? Jetzt nächste Woche macht der Weihnachtsmarkt auf. Ich denke mal schon, dass da ein paar Holländer rüberkommen. Dit is al de zoveelste keer dat we weer in lockdown gaan. Ik denk dat mensen het wel beu zijn en naar de buren gaan. Ik verwacht dat wel eigenlijk. Dat er toch meer mensen van Limburg hierheen komen. En zo gaat het nachtleven in Aken gewoon door. Zoals bijvoorbeeld in deze club waar sowieso al veel Limburgers naartoe komen. Toch is het niet zo dat er helemaal geen coronamaatregelen meer zijn. De bezoekers moeten zich wel aan een aantal voorwaarden houden. Also wir haben immer noch viele Auflagen. Wir brauchen entweder einen negativen Corona-Test oder geimpft oder Genesenenschein. Und wenn die das nicht haben, kommen die bei uns leider auch nicht rein. Das wird vorne bei uns an der Türe auch kontrolliert. Die 3G-regeln. 3G-Regeln, genau. Je kunt nu vaker naar Aken? Ja, we gaan vaker naar Aken toe. Ook de komende week, omdat in Nederland wel alles op slot gaat. Sowieso. Ja. Het is ook gemütlich hier. Ja, dan wens ik u een schöne dag. We hebben alles, ja, hier ook. Ik zeg dat niet hoeft.